Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een grote brand heeft gisteren delen van het belastingkantoor verwoest. Op beelden is te zien dat de brand flink heeft huisgehouden in het belastingkantoor aan de Regentesselaan. Vooral de bureaus van de ontvanger zijn zwaar getroffen. Vandaag is het belastingkantoor gesloten en wordt onderzocht waardoor de brand heeft kunnen ontstaan. Als Curaçao alle maatregelen die moeten worden genomen in het kader van de aanwijzing doorvoert, dan kan dat wel eens nadelige gevolgen hebben voor de economie. Dat zei Bob Tra, president van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, gisteren tijdens de VBC-lezing. Curaçao's economie is kwetsbaar en te veel maatregelen is niet goed, aldus Tra. Die verder zei dat de arbeidsproductiviteit in Curaçao een neerwaartse trend kent. Tegelijkertijd neemt de groei van de potentiële beroepsbevolking af. Hierdoor is de groei van de economie negatief, aldus Tra. Volgens de directeur van Curoil, Jamil Laste, is er geen sprake van dat Curoil een hele grote schuld aan de Refineria Isra heeft en op die manier zou bijdragen aan de slechte financiële situatie van de Refineria. In een interview met de Extra vandaag zegt hij dat hij niet weet waar die verhalen vandaan komen en hij ontkent ze ook ten stelligste. Een deel van de huisartsen is boos op de SVB. Die zou namelijk willen dat huisartsen boven de 65 jaar geen contract meer met de SVB kunnen afsluiten. De Vereniging van Huisartsen overweegt naar de rechter te stappen om dit besluit aan te vechten. Ook is er overlegd met minister van Gezondheid Suzy Camelia Reumer, die lijkt te willen werken aan een oplossing van het probleem. Voor de 8e keer in 8 maanden is er dit jaar een grootschalig onderzoek geweest in de gevangenis. Alle cellen werden grondig doorzocht op zoek naar een vuurwapen. Ook werden gevangenen grondig gefouilleerd. Controle werd uitgevoerd door een grote groep gezagsdragers, maar er werd geen vuurwapen gevonden. Volgens de Extra heeft een groep gevangenen een klacht ingediend over de wijze waarop de controle plaatsvindt. Dat hebben ze gedaan bij de directie van de gevangenis. Er is geen sprake meer van een groep gevaarlijke vogels bij de luchthaven. Het gaat om het type vogel Tordo Negro die oorspronkelijk uit Venezuela en Colombia komt. De afgelopen tijd hebben ze verschillende passagiers aangevallen en zijn ze gevaar ook voor andere vogels. Vooral tijdens de broedperiode zijn de Tordo Negro erg agressief. Gisteren is er onder leiding van Stanley Ignacio hard gewerkt om de nesten van de vogels weg te halen, zodat ook de vogels geen overlast meer kunnen bezorgen op de luchthaven. De Little League spelers van Curaçao moeten vanmiddag om 3 uur tegen Zuid-Korea in het veld. De winnaar zal uiteindelijk tegen Japan in de finale staan en dan gaat het om de internationale finale. De winnaar van die finale moet uiteindelijk tegen de beste Amerikaanse ploeg. Curaçao is er klaar voor, zo zeggen de spelers. Ze hebben eerder dit toernooi verloren van Zuid-Korea, maar zijn nu vol vertrouwen dat er nu met de winst zal worden weggegaan. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.